En van daaruit ook in het voorlopig klassement verrechtigd om in deze finale uit te kunnen komen. Onze ringmeester Harm van der Meulen heeft het zijn van afrijden gegeven en ik zou zeggen, gaat u maar eens even voor zitten. De finale bij de medals is begonnen. De paarden zijn al wat gewend aan deze omstandigheden. U mag ze gerust even aanmoedigen. En dat brengt mij graag nog een beetje sfeer in de hal bij deze topatleten van onze Friese paardenpakkerij. Een felle strijd met veel kwaliteit in de baan. Kleine verschillen ten handen. Wat zit er zo'n blik? Trouw daar dan niet heen. Doe! We zijn intussen aan de andere voor. Wat een inzet van de heren en de dames. En wat een schitterende bewegingen hier en daar komen varen die met kwaliteitsvolle deelnemers zijn. Voorlopig 2,71, dan 1,90, 40 en tenslotte 148. Dat is de voorlopige klassering in deze hoogstaande finale. 2,71, 91, 40 en 148. Ja. De strijd is nog niet gestreden, zodat de paarden staan opgesteld. Even een ogenblik om op rust te komen en de ademhaling weer te komen. En dan gaan we zo dadelijk in de absolute finale van deze categorie medisch nog een keer genieten van zowel Wende van der Zunne met Henk Hammers als Silke van Dekensien met Hendrik Eppinga. En niet geheel toevallig staan deze twee natuurlijk ook in het klassement tot dusver op de hoogste treintjes. En moeten ze zo dadelijk in deze overkamping de beslissing proberen te bewerkstelligen. Uw attentie en uw sympathie voor beide toprijders en toppaarden. En wie moet volgens u deze strijd gaan winnen? En de man met veel ervaring ook, Henk Hammers, verschillende kampioenstitels al op zijn naam. En dat geldt natuurlijk ook voor Hendrik Eppinga. Wat een fantastische finale. En dan komt de strijd in de beslissende fase. Kijk, ze marcheren hoog van de vloer. Met heel veel actie. En nu gaat het gebeuren zo dadelijk. Alles in Hendrik Eppinga. Kijk, ze lopen. En de winst gaat naar Henk Hammers met Wende van der Zunne. En het zilver is voor Hendrik Eppinga. Een hele spannende ontknoping waarvan de uitslag tot op het laatst. Waardering voor deze fantastische winnares bij de medisch.
aan de finale bij de Nellies. Dan komt die winnaar van de Junne. Wat een beweging toch. En natuurlijk ook voor die hoogkrachtige